Vandaag is een memorabele dag in onze geschiedenis. Zo spreekt president Chandrika Prasad Santokhi over de dag van de nationale verbroedering en eenheid die vandaag voor de derde keer in Suriname wordt gevierd. Hij zegt dat deze dag niet alleen de diversiteit van de samenleving weergeeft, maar ook de eenheid en solidariteit binnen de samenleving benadrukt. Volgens het staatshoofd staat deze dag in het teken van de geboortedag van Jagannath Lachman, de eerste voorzitter van de VHP, die samen met gewezen NPS-voorzitter Jopie Pengel de verbroederingspolitiek introduceerde. Heden ten dagen is het belangrijk dat we met z'n allen meer dan ooit stilstaan bij de verworvenheden, maar ook bij de uitdagingen die ons land heeft. Waar willen wij met z'n allen naartoe in ons land? Welke offers zijn wij gezamenlijk bereid te brengen? En zijn wij op dit moment verbroederd met elkaar? Zeer belangrijke vragen op deze Nationale Dag van Verbroedering en Eenheid. Sranamangs. We hebben elkaar nu meer dan ooit nodig. En als president van dit prachtig land wil ik graag mijn waardering uitspreken naar alle broeders en zusters. Jullie vormen de ruggengraat van onze samenleving en dragen bij aan de vooruitgang en welvaart van ons land. Het staatshoofd geeft verder aan dat duurzame groei en ontwikkeling alleen op gang zal komen als alle Surinamers weten hoe dit doel bewerkstelligd kan worden. Met de oliefonds, de goudvoorraden, de natuurlijke hulpbronnen, ons bos, ons water, onze diversiteit, gelooft de president dat Suriname verder ontwikkeld kan worden. Dit zal niet alleen een taak zijn van de regering of de president, maar van iedere burger, zegt het staatshoofd. U alasma de verantwoord voor tja ontwikkeling kwena kondere. Verbroedering is niks anders dan enige vrienden van elkaar zijn. U moest de boemati voor makandera. U nu na familie man. U moest hip makandera. Dit is het fundament. Dit is de start. Om samen te leven. Om samen te werken. En samen duurzaam te groeien en te ontwikkelen. Die nationale dialoogsessies waren hier een begin van. Met elkaar in gesprek gaan over de nijpende vraagstukken en ontwikkelpunten in ons land. Saipsa in akondere, sa uwani, sa u kan du nanga makandra fu set akondere boom. Loi bradangasisa, sanamangs. Laten we openstaan voor elkaar. Laten we meer naar elkaar luisteren. Laten we tolerant zijn naar elkaar toe. President Santokhi benadrukt dat het de diversiteit is die Suriname zo uniek maakt en de bevolking in staat stelt van elkaar te leren, elkaar te respecteren en samen te blijven groeien. Hij benadrukt dat door het erkennen en omarmen van onze verschillen we kunnen bouwen aan een sterker en veerkrachtiger Suriname. De eerste formele dag van de nationale verbroedering en eenheid vond in 2020 plaats.